Welcome, Fu mensen. It is the energy vibration for jullie Fu mensen. It is a month where it is de zware and the roze. De zware and the roze. It is over duidelijkheid, clarity, truth, and verandering. Okay? And it is over a situation where heel veel van jullie zoeken innerlijke kracht. Dus, this is de leven lezen voor Ram, Leeuw en Boogschutter. It is turbulence voor de Ram mensen. Er is heel veel liefde. Heel veel liefde dat jullie Ram mensen is verliefd op vissen, ram en een tweeling. Vis, ram en een tweeling. Ik zie heel veel liefde dat jullie Ram mensen uitverpoort. Sommige van jullie Ram mensen zijn verliefd op een stier, maar je hebt heel veel problemen omdat deze persoon is niet open voor een relatie en dat is het probleem. Dus heel veel van jullie Ram mensen is best wel verliefd op heel veel mensen. Nieuwe liefde komt binnen voor jullie Ram mensen. Leo's ook, en de Leo's come achter that some sort of a relatie connection that you have is now over. Karma, Leo's and Boogschutter mensen sit in a karmatic relationship, and this is karmatic relatie met een steenbok en karmatic relatie met een ram, karmatic relatie met een tweeling en een kreef. En heel veel van jullie Boogschutter mensen, Ophiuchus, have some sort of a karmatic relatie met een tweeling, met een kreef en een steenbok. Not today, niet vandaag, niet vandaag. Het is de energie van sommige van jullie zitten met some sort of a conflict met een stier, een tweeling, een maag en een weeskal. En it says jullie neem de telefoon niet op als deze mensen belt vanwege some sort of a, je zit in jezelf om na te denken, moet ik mee, moet ik door met deze relatie, some sort of a conflict. De energie van de man van liefde is de zware van de roos. En de zware van de roos affect de mensen dat is in een relatie met de maag, steenbok, waterman en een weeskal, oké? And the energy with the maag is that the maag is je bent verliefd op een maag, maar de maag is verliefd op een steenbok en een steenbok is verliefd op een tweeling. Dus het is een soort of relatie waar de maag is echt, je bent in een relatie met de maag, maar de maag hart gaat voor een steenbok, maar deze steenbok is in een relatie met een tweeling. Dus wees voorzichtig daarom. Dan als we kijken de mensen dat is in een relatie met een tweeling, een kreef en weeskal en een scorpion. Een scorpion gaat dadelijk communiceren. En deze mensen zijn seductief, oké? Een tweeling, als je bent in een relatie met een tweeling, deze tweeling is zeer seductief. Als je bent in een relatie met een kreef, zeer seductief. En de weeskal, dat de weeskal is een vriend of een vriendin, maar die zit jullie te seduce, oké? Zeer seductive person. Dus je moet best wel recognize wie deze person is. Maar met de scorpion gaat dadelijk zeggen, hey, dit is niet wat ik wil. Dus wees voorzichtig, dames en heren, omdat scorpion gaat even vertellen, hey, dit is niet wat ik wil, oké? Heel veel van jullie gaat uit. Je gaat even koffie met een scorpion. Je wil zien wie is deze persoon. Als deze persoon heeft wat gevoel voor jullie. Heel veel mensen, als je connect met een waterman mensen. Ik zie dat je kan eind op
getrouwd, je gaat trouwen of samenwonen met deze watermensen. Met de weeskalmensen is, nee, maar weeskal en ram zijn soulmate, oké? De weeskal en de ram is je soulmaatjes. Jullie twee kennen met elkaar en dat is best wel goed. Dus, er is heel veel. Heel veel. Liefde is zeer positief voor jullie in deze maand. Daar is geen vraag hierover. De liefde is zeer, zeer positief. Ja, zeer positief. Steenbok, Boogschutter. Boogschutter en Ophiuchus, je hebt wat met Steenbok. En ik weet de reden waarom. De reden is dat jullie Boogschutter is gekoppeld, kops. Oké, Ophiuchus en Boogschutter is kops met Steenbok. En daarom heb je zoiets als, hey, ik zal best wel in een relatie met deze persoon, omdat je bent gekoppeld, oké? Dan we zien de energie van de tweeling en de kreef. There is some sort of a problema. En is zoiets als sommige van jullie Boogschutter is getrouwd met een kreef, maar een kreef heeft zijn ogen op een tweeling. Dus wees voorzichtig hier met deze relatie. Wie is in een relatie met een ram? Een ram dat is getrouwd met de kreef. Je komt achter dat deze kreef heeft some sort of affair of a karmatic connection met een steenbok. Oké, dat kom je achter in deze maand. Nou, in de huwelijks en de liefde, ik zie dat mensen recognize dat een tweeling en een steenbok was goed voor elkaar. En het is zo, het says jullie rammensen gaat even, of jullie vuurmensen gaat even recognize dat, weet je, ik laat dit omdat ik zie dat deze steenbok en deze tweeling was best wel goed voor elkaar. Die kunnen goed met elkaar om. En dat was de beste huwelijk. Nou, waarom? Misschien omdat sommige van jullie is nou gezien wat is gebeurd en recognize dat deze twee personen moet moet echt met elkaar, oké? Dus dat komt daar best wel op. Dus het is een zeer, zeer gevoelige plaats. Dat moet ik best wel zeggen voor sommige van jullie. Zoiets als, je ziet deze tweeling en je denkt, ja, hij of zij en zijn vrouw is best wel goed. Nou, emotional situatie. En ik zie dat sommige van jullie is blij dat een situatie met een vis en een kreef was niet doorgegaan. Dus het is zoiets als jullie geen koffie drinken met een vis en een vis. En je recognize, oké, dit is niet wat ik ben op zoek. En weet je, dat is goed. En daarom het is goed om mensen even te ontmoeten zonder de theater, zonder zo. So je kan echt met iemand praten, dan weet je als het is wat je bent op zoek. Nou, Boogschutter, ik zie jullie Boogschutter gaat echt duidelijk iets communiceren met een kreef. Whatever the issue, de problemen is, jullie Boogschutter gaat echt duidelijk communiceren met een kreef over een issue of een probleem. Misschien deze persoon is je partner, maar je gaat echt duidelijk communiceren met deze persoon, oké? Dan we zien de energie waar jullie Boogschutter mensen have some sort of a problem met de watermensen. En is as if you recognize that deze mensen was alleen voor de geld, niks meer, niks minder. Sommige van jullie hebben echte problemen met een maakvrouw. Oké, ben je getrouwd met deze maakvrouw? Deze maakvrouw is van een ander land. Deze maakvrouw wil altijd financieel, wil geld. En jullie Leeuws en
boodschattermens deze problemen met deze maakvrouw. En ik zie dat deze vrouw gaat de relatie beëindigen, omdat deze vrouw was alleen in de relatie voor financial steun. En het is een maakvrouw in een ander land. En mensen komen achter en recognize dat het was alleen voor financial status. Oké? Heel veel van jullie rammensen gaat daar achter komen. Dan ik zie dat heel veel van jullie hebben problemen met de stiermensen. Het is zoiets als een trek en pull. Het is zoiets als die komt dichtbij en dan die stuur je weg. Dichtbij stuur je weg. En je weet niet hoe zit je met deze persoon, omdat die pull je in en stuur je out. In en out, oké? Sommigen van jullie dat is in een relatie met de maag. Recognize dat daar is de schreef dat hebben ze ogen op deze maagmensen. Of deze maag is getrouwd met een kreef en jullie ram zijn kijk op deze kreef. Maar deze maag is zoiets als je denkt, oh, maar die weet niet wat ze heeft. Maar ja, neem het dan kom je achter de problemen wat deze kreef heeft. Want kreefmensen, en het is zoiets als jullie maag zijn getrouwd met de kreven, maar het is problemen op een problemen op een problemen. En het is zoiets als jullie ram is niet van op de hoogte laat los. Het is een karma. Het is karma. Wanneer je bent in een relatie en het is altijd een en weer dit en dat en het trekt je energie weg. Dat betekent dat het was niet bestemd, jullie twee was niet bestemd voor elkaar. En het is een tijd waar jullie rammensen gaat dat recognize dat je was echt niet bestemd voor deze persoon, of deze persoon was niet bestemd voor jou. Some sort of informatie is nou boven water gekomen over some sort of relatie dat a crave and a waterman had. And it is zoiets as deze kreef was getrouwd and had an affair met een waterman person. En het komt nou boven water omdat this is the energy van de magie. And this is a major energy dat laat mensen weten dat deze kreef was niet eerlijk in een relatie. Dat deze kreef had some sort of a relatie met een waterman person. Of het komt uit dat deze kreef was echt niet eerlijk. Dus de energie van de magie, especially in een liefde lezing, is dat het vertelt over iets wat mensen, geheim dat mensen hebben gehouden. En dit komt uit door het komt out door Rosie, and then all of a sudden it come out of the universe kunnen achterkomen dat ja, één persoon is goed in de relatie, de andere persoon is niet eerlijk en oprecht, de andere persoon draagt een mask en mensen gaan recognize dat ik kreeg een mask dragen voor een hele lange tijd. En deze kreeg zitten onder emotionally niet eerlijk. Je bespeelt een ander. Omdat deze kreeg meer mensen en geheim in geheim. En houd het in geheim. En nou mensen, whatever the issue dat was gebeurd, mensen is nou van op de hoogte. En ik zie dat een scorpion gaat echt vertellen dat een kreef is niet eerlijk en oprecht. En ik zie de scorpion, want hier zie je de energie. Dus is in de huis van de scorpion. En de scorpion gaat even vertellen de geheim of deze kreef. Omdat de scorpion is nou van op de hoogte hoe deze kreef is en wat deze kreef heeft gedaan. Dus het is best wel wat, dames en heren. En heel veel van jullie
Gaat even recognize dat tweeling, een maakvrouw, dat sommige van jullie is in een relatie met een maakvrouw van een buitenlanders maakvrouw, en alleen connect met sommige van jullie. En het gaat alleen over geld. Deze buitenlandse maakvrouw geen liefde voor jou. Het was alleen over geld. En sommige van jullie kom daarachter en recognize wat is daar. Dames en heren, het is een maand of de zware en de roze. Maar het is toch dat je moet best wel balanceren uit whatever er is je problemen in je relatie. En alles komt goed. Het is goed wanneer je komt achter de geheim dat je partners heeft gehouden. Dan weet je wat beslissing in de toekomst te nemen. Namaste, tot de volgende keer.